Ja, en met deze film zit onze uitzending er weer op. Hierna kunt u kijken naar het journaal en de nachtfilm van de VPRO. En de tijd stond stil. En wij zijn er woensdag weer. En Wouter en John, bedankt hè. Woensdagavond vanaf 8:30 bij Veronica lokt Jan Lemverink nieuwe gasten. Het laatste nieuws in Nieuwslijn. En om 10:10 de kennismaking met onze nieuwe serie Crime Story. Het is 1963 en in Chicago is een nieuwe golf van geweld ontstaan. Mike Torello en zijn team moeten uitvinden wie er schuil gaat achter deze misdaden. Alles wijst naar Roy Luca, een jonge maar harde crimineel die zich probeert op te werken in een misdaadorganisatie. Dan wordt de zoon van goede vrienden van Mike door Luca vermoord. Tijd voor Mike om hem openlijk de oorlog te verklaren en de achtervolging in te zetten. Aanstaande woensdagavond om 10:10 Crime Story bij Veronica.